Dit is een camera. Die hebben wij op alle groepen staan. Daarmee kunnen we elkaar in de gaten houden. Steeds maar je jaren wat je door je suggelkoor. En daar herinneren we mij vooruit dat als per 1 juli het 4-ogen-principe ingaat. Dan hebben wij dit alvast klaar. Het fjouwerregenprincipe is een van de nieuwe maatregels die het naam binnen naar aanleiding van de zaak Robert M. in Amsterdam. Bijna die verbleven binnen zo'n tijd onder een vergrootglas kwam. Er komen heel tijd meer maatregels om de veiligheids te verbeteren. De gemeente is daarna verantwoordelijk voor de controle. En Opsterlaan doet dat dus net goed. Dan hebben we het over, met name over toezicht, de afspraken die daarop binnen. En hoe je dat verder registreren. Nou, daar hebben we intussen al het nodige ondien om dat te verbeteren. Zodat we de hoop hadden dat we op hele korte termijn weer naar de aanlees gaan. Hoe kan het dat net goed weer? Nou, dat is, daar ben we gewoon in die zin al later geweest dat hier we gewoon jij erop pakken. Maar Zet je hiermee net de door naar mist dan? nee, dat is absoluut net in orde. Wat er in gebeurt op de werkplek, daar is verder hoe naar de eerste zwaarder moeten maken. Het is net voor het eerst dat de sector min in het nijs komt. Er binnen bij de opvang dan ik zwargen hoe mogelijke imago's keer. Op zich ben ik wel benauwd inderdaad dat het wel eens gevolgen herkennen. Want er zijn natuurlijk de boetenstaanders weten vaak net wat voor eisen al je voldaan moeten. En die weten net dat wij risico-inventaris en maatstatie maken en al dat soort dingen meer. De flaters bij Opsterlaan binnen eind 2012 van Dutsen. De gemeente hoopt het van de simmer alles weer op water te hebben.